Hallo allemaal, mijn naam is Tom en vandaag is het nieuwe aflevering van Brothers in Arms Road to Hill 30. Aflevering 5 en vandaag gaan we verder met het mollen van deze paaltjes, zodat deze gliders kunnen landen. Nou, nee, crash eerder gezegd, want dit is echt een hele goede landing. Het ging hartstikke dood. En die is ook hartstikke dood. En die had ik bijna hartstikke dood. Mijn leuke Twents accent nu. Even kijken, als je even opstaat, heb ik hem in één keer dood. Kom op. Oh, niet eens. Ja, en nu wel. Oké, we zien. Ik zie daar 1, 2, 3 palen. Die zo. En ik zie daar 1, 2, 3, 4, 5, 6 paaltjes. Ik ga eerst eventjes die daar flanken. Dus als jullie eventjes hier blijven staan en daarop blijven schieten, ga ik ze eventjes flanken. En dan kan ik die palen mollen. Dat lijkt me een heel goed idee. En ik schrok me echt vorige keer te pletter toen dit ding ging landen. Ik zat hier dit zo'n ding opgeblazen. Ik kwam zo'n ding eraan. Ik zeg, wat? Dat ding vloog echt direct door me heen. Ik schrok me echt gewoon te pletter. Niet normaal. Maar ze hebben het overleefd te zien. Hartstikke dood, die piloot daar. Ik moet stoppen de Twentenaar te irriteren. Want dat is een beetje flauw. Ik heb zoveel familie daar in Twente wonen. Alleen, ik kom niet heel vaak. Maar ze praten wel een beetje zo. Even kijken, dit is niet echt slim, want ik word nogal zwaar gedamaged. Ik heb nu, even kijken, 20% van mijn levens eraf. En zij hebben hun levens nog wel. Denk het. Even kijken, Ellen is bijna dood. De Germans zijn daar nog 2 van. Daar 2 van en hier 2 van. Tal 4 moet ik nu eventjes killen met eentje. En dan kan ik, hallo jongeman. Ik wil echt eens die sniper missie doen, want ik weet dat er later in het spel krijg je een sniper toegewezen. Super chill. Ik heb namelijk het spel wat Xbox ik heb uitgespeeld. De oude Xbox. Zoals ik jullie liet zien in mijn setup video. Even zien. Oh nee. Oké. Dat is 1 van de 2, althans 2 van de 4, maar 1 van de 2 groepjes. En granaat. En heb ik ze? Ik zie niks ontploffen. Nu pas. Daar heb ik getroffen. Jawohl, dat bist getroffen. Oké, daar waren ze beide. Oké, als jullie eventjes hierheen gaan staan. Hierheen komen en daar gaan staan bedoel ik. We hebben een mooie cover. Kan ik even de palen mollen? Oké, nummer 1. Plus A. Nice. Oké. Ik neem nu op met 200 FPS. Niet normaal. Wauw. Even kijken. Doen we 2 nummer hier. En dan nummer 3 hier zo. En zo. En boom. Dan moet hij weer één direct gaan landen als het goed is. Alleen waar? Ik zie nu nog geen. Oké, ik hoef niet dood te schrikken, dat is mooi. Volgens mij moet ik eerst die andere 6 mollen voordat überhaupt 1 komt landen, denk ik. Zo lijkt het wel. Oké, laten we dan verder gaan. Daar zit nog een anti-air, een vlak zo te zien. En daar zit nog een squadje van mensen. Als ik dan eventjes hierachter langs ga. Als zij eventjes daarop gaan schieten. Kan ik eventjes mooi gaan flanken. Dat is de beste manier, gewoon flanken. En zo kun je het meest, of neem je het minst damage. Even kijken, ik heb geen semi-auto. Of een automatische wapen. Een M1A1 of een Thompson, hoe je het ook wilt noemen. In feite hetzelfde, volgens mij. Even kijken, ik kan ze zo mooi killen, denk ik. Dat is 1 van de 2, dat is 2 van de 2. Nice. Oké, jullie gaan nu daar staan. Of in dat midden blijven. Nee, blijf eerst nog maar daar staan. Daar. Want daar kunnen nu nieuwe units spawnen. En ik wil eerst even deze 3 mollen. Voordat ik überhaupt verder ga. Gewoon een beetje daar blijven staan lijkt me wel goed, denk ik. Ja, dit moet wel lukken. Oké. Place the charge. En dan gaan we verder.
En dit is allemaal in Noord-Frankrijk. In deel 2, volgens mij is het in België. Dat weet ik niet zeker. En deel 3 van deze serie, de laatste. Er komt waarschijnlijk wel een keer ooit een nieuwe uit, maar dat is zo lang vertraagd dat ik het niet meer verwacht. Dit kwam in 2005 uit, deel 2 in 2005 en deel 3 in 2008. Ik heb ze alle drie voor de PC. Oké, jullie gaan nu daarheen. Op Steam gekocht in een bundel een keer. En kom er dan nieuw aan? Oh ja, ja, zie je? Bent gerespawned. Oké, ik moet nu echt oppassen, want ik kan zo snel doodgaan nu. Wow, wat een goede gooi. Ik heb een keer een granaatkill gehad, wauw. Oké, ze hebben hem, mooi. Hardstock is wel een beetje gehit, jullie blijven daar gaan coveren. Maar in 2008 is het laatste deel uitgekomen. En je kunt nu al zeggen, na 7 jaar nog steeds geen deel 4. Er zou een komen, want die game eindigt met een cliffhanger. Er moet de Battle of the Bulge komen. Ofwel de battle in de Ardennen. Maar die komt nog steeds niet uit. Ze hadden een keer een trailer gemaakt in 2011. Op E3. Alleen, dat is totaal nieuwe karakter geworden. Een beetje een Inglourious Basterds-achtig geworden. Niet meer de originele karakters. Hardstock en zo. En Garnet en Ellen. Ze landen pas als ik de anti-air gemold heb. Dat is inderdaad wel redelijk logisch. Waar zijn nieuwe... Ik zie dat in de vet iets is gespawnd. Ik zie helemaal niks aan Germans. Dat is apart. Wat is dat ding dan? Oh, dat rode ding is natuurlijk mijn squad. Ik dacht dat het rode de Duitsers waren. En daar is een geland. Die is wel veilig geland. Nice. En dit is ook al down. Oh, oké. Wat valt nog te doen dan? Even kijken. Oh, objective is die kant op. Waarschijnlijk moeten we naar die mensen toe gaan. En hen bevrijden. Denk ik. Jullie volgen mij maar. Even kijken. Z indrukken. Ja. Alright. Die lijken me levend. De ladder er zo uit te zien. Dat is wel chill. Maar ja. Ik hoop echt dat deel 4 nog een keer uitkomt. Er is al over gepraat, maar... Het is al zonde dat ze deze gameserie dan opeens een andere wending moest nemen. En dat ze dan gestopt hebben gezet. Want ze zeiden ook van, ja, er is te weinig interesse. Maar ja, van uitstel komt afstel, jongen. Dat is wel jammer. Dat was zo'n goede serie. Even kijken. Ah, hallo, meneer piloot. Geen, graag gedaan. Bedoel ik. Hij landt. Het gaat direct roken. Tjonge. Nou, dat is wel aardig dat ik allemaal mag meenemen. Nou, dankjewel. Oké, missie pass dan. Bronze Star. Mag nooit goud. Dit is een arm of zo. Maar ja, even kijken. Komt nu weer een inleidingtje. So I made sure the guys pulling guard were awake. In the dark, you can't help but think about home. I was thinking about George. How he used to launch bottle rockets in a creek behind his house and blame it on the kids down the street. How he always seemed to go after the same girls in high school. How he could be dead right now, and I wouldn't even know it. Dat is best wel triest. Best wel. Most of the time I was relaying messages to higher headquarters for Mac. I only saw Krauts there at the end. You guys look like you had a rough morning. Baker, we've got an M5 light tank moving here to provide support. Link up with him and clear the town. I don't know how many Krauts are in the area, so take it easy. Good luck, boys. Ah, dankjewel. Dus er komt een tank in de stad en moet even de stad leegmaken. En ik zie nog geen tank. Hey, oké, doei. Laat ons even achter. Oké, follow me. Stay with me. Moeten die kant op. Zullen we zien, volgens de map. Oké, we zijn er al bijna. Is hier de tank of zo dan? Waar? Cherries? Waar zien ze Duitsers? Hoe kunnen ze dat zien? Kunnen ze hem ruiken of zo? Oké, even kijken.
Jullie blijven hier staan. Die gaan daarop schieten. En ik ga flanken. Deal? Mooi. Ik neem dat zwijgen aan als een ja. Zwijgen is toestemmen. Oh, ja, hier kan niet overheen. En ik word nu geschoten vanaf die kant. Denk het. Ga ik even de andere kant langs flanken. Misschien helpt dat. Even zien. Even hier langs. I can't hit him. Ja, learn to shoot, motherfucker. Yippie-ki-yay. Nou, die dacht dat flank dit, maar ik gooi gewoon een granaatje. Misschien helpt dat. Een dikke bar wordt er afgeschoten. Wauw, dat deed echt geen damage apart. Oké, ik had wel een gehit volgens mij. Oké, ik ga even flanken. Even kijken. Als ik eventjes hier langs ga. En zo. Hier langs. Dit moet lukken. Denk ik. Oh fuck, ik kom er nieuw aan. Of niet? Ik kom mensen links. Ja, shit. Oké, die zijn daar gecoverd. Oké, ik kan deze nu eventjes killen. Als het goed is. Ah, dat ging mooi, dat ging mooi. Oké, snel doorgaan. Oké, wat heb ik als secondary? Yes, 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 eindelijk. 6 magazijnen, 120 shots. Of 140 eigenlijk, als je het andere magazijn meetelt. Oké, wij gaan nu de andere kant weer langs, denk ik. Want daar wijst de pijl heen. Dus volg mij maar weer. En dan gaan we even hier langs, dit is de boerderij. Die mensen daar killen, want ik zag wat mensen. Even zien. Mooi vijvertje hier. Oké, ze waren voor mij hier achter. Oh, de tank. Daar is de tank. Nice. Zullen we zien smoke grenades hebben? Check the body for smokes. Oh, ze zijn weg. Oh, hier liggen een lijk. Oké, er liggen wapens. Hallo. Oké. Nice. Sexy tank. Oh, een beetje blije gast. Helemaal happy. Because I'm happy. Even kijken. Hoe zit ik ook weer? Met X toch? Nee, niet. Met shift. Ja, met shift switch ik van squad. Met Z doe ik dan follow me. Met X doe ik dan fall back. En als ik dan zo Q doe, dan kun je locatie bepalen. Q op een enemy is dan schieten en Q. En dan fire op enemy is aanvallen. Even kijken. Dit is volgens mij... Dat is mijn tank. Oké. Even zien. Waar zijn mensen? Hoog muurtje. Oh, ik ben heel klein. Ik kan ook. Even kijken. Vind ik een knopje? Zo werkt dat. Oké. Jullie gaan hier. En de tank die gaat even hier staan. Die gaat daarop schieten. Nou, ga je gang, tank. OP. OP. Oh shit, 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 shit. Tank, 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 hierheen. Tank, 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 hierheen. Tank, daarheen. Snel. Er zit een tankgun, volgens mij. Ik zag hier daar iets. Werkt dat wel dan? Hij zit daar gewoon vast, of niet? Hij beweegt niet meer. Wat? Wauw. Gewoon mission failed, Wauw. Dat is wel laag. Ik doe mijn best om hem weg te krijgen. En dan zo van... You failed. The tank must have stayed alive. Ja, hallo. Ik was ermee bezig. Maar ja, whatever. Even kijken. Als ik nou hier covering fire neerzet. Daar. En de tank nog eventjes laat aanvallen daarop. Zo. Ga ik even naar die tank gun.
Oké, tank, jij gaat nu hierheen. Mooi. En dan ga ik met mijn mannetjes, ga ik hierheen. Tank, blijf even staan. Ja, hij blijft staan. Mooi. Even om het hoekje sneaken. Oké, dat is duidelijk een anti-tank gun. 80mm gun. Oké. Vuur. Dat is 1. En nu deze flanken. Zo. Oh, reload. Snel, snel, snel. Oh, met nog 1 kogel had ik hem. Oké. Die zijn down, die tanks. Als ik ze mocht opblazen. Ja, ik kan dat. Dat is chill. Die zorg ik weer weg. Zo. Cover. Achter de hooibaal. En buck. En boom. Oké. Jij kan wel even kijken. Hierheen komen. Daar eigenlijk. En jullie blijven bij mij. Oké. Wat is objective eigenlijk? Even zien. Hoe deed ik het weer? Escape gewoon, toch? Tab. Caps lock. Even kijken. Controls. Action. Ging het ook weer? Oh ja, gewoon met V was dat. En dan ga je naar dit. Al gewoon de town van Vierville. Eventjes clearen. Oké. Seems fair. En dit nog even opblazen. Zo. Place. Oh, ga daarheen, daarheen, daarheen. Snel weg, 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 weg. Pas op, weg, weg. Oh, wat idioten. Gaat ze bij de ontploffing gewoon blijven staan. Ah, zucht. Even kijken. Tank, jij gaat hier staan en je gaat daarop schieten. Oh, ze bezig. Oké, ik dacht al. Wat is dat dan voor geboom? Hoehoe. Tank is OP. Even kijken, ik ga even achterlangs even mijn wapentje pakken en dan... Ze zijn er down. Oké. Oh, dat zijn meer. Even kijken. Tank, jij gaat daar staan en je schiet daarop. Van echt schieten. En jullie gaan met mij mee. Nice. Oké. En dan gaan wij die andere eventjes outtaken. Granaatje maar. Vind ik leuk. Wat een rotgooi. Whatever. Killde hij hem? Ik hoorde wel een ah. I think we did it. Oké. Die kant op, zegt de kaart. Voor mij heeft dit gedeelte gecleared. Dat is wel handig. Te weten. Scheelt wat zoekwerk. Even zien. Omheen. Zo stom, je kan het over die muurtjes heen. Dat is irritant. Even kijken. Tank, jij gaat mij achtervolgen. Mag ik eventjes? Zo, even de tank pakken. Ik heb het wel onthouden dat ik dat nog kon doen. Kun je gewoon er zo op zitten en dan kun je zeggen, we gaan daarheen. En die volgt automatisch. En dan kan ik lekker zo schieten. Ah, nice. Dit is leuk. Dit is leuk. Even kijken, waar gaan we heen? We gaan... Even zien, we moeten... Daarheen. Daar zie ik een tank zitten. Dus als we dan eventjes achterlangs gaan. Nee, daar. Nee. Daar, ja. Daar wil ik heen. Oké. Zo, lekker zo. Weet je over het kerkhof heen? Oh nee, hij gaat er langs. Mooi. Gelukkig, dacht al. Waar zijn je... Waar is je morele waarde? Oké. Je blijft even hier staan. Ga ik even af. Ik eventjes een polshoogte nemen. En jullie blijven voor de zekerheid ook hier even staan. En ik pak dit wapen erbij. Ik hoor wel iets lopen. Ik hoor iets in het Duits. Ik zie nog geen troepen. Oké, dit wordt leuk. Pak hem, pak hem, pak hem, pak hem. Je kan het.
Oké, je gaat daar langs. Als nou een puncher zou... Ik weet niet zeker of een puncher schrek hier ligt, maar ik kan me herinneren dat ergens van deze maps hier een puncher schrek verborgen ligt. Even kijken, jullie... Blijven bij mij, in ieder geval. Ho, ho, ho. Terug. Weg. Jullie gaan gewoon even ver daar weer stoppen. Oké, hij gaat schieten volgens mij. Nee, weg. Ga weg. Op flikkeren jij. Ik hoop niet dat je doodgaat. Even zien, hoe ga ik dit doen? Hij komt hierheen. Oh, idioot. Ga tegen een muurtje aan schieten. Dat lukt ook nooit. Zal ik toch nooit iets raken? Oh, wat een down-aap. Serieus. Mensen, bedankt voor het kijken. Het einde van deze video zie je volgende keer. En dan tot de volgende keer.